Welkom weer terug, lieve kijkers. We gaan vandaag weer verder met het maken van onze korte rok. We hebben al eerder patroon op schaal getekend en we hebben hem ook op ware grootte getekend. Wat we vandaag gaan doen is het patroon op stof leggen, uitknippen en ook gaan we de voering knippen. We gaan eerst het voorpand vastspelden en dan heb ik hier middenvoor van mijn voorpand en dat leg je aan tegen stofvouw en ongeveer 1,5 centimeter beneden geknipte randje van je stof. En vergeet niet je koepnaden ook los van je patroon vast te spelden, dus alleen je stof. Nu is je voorpand gedaan. Ik ga wel gelijk mijn achterpand doen en ik heb ervoor gekozen om hem onderin te doen, want dan kom ik toch beter uit met mijn patroon. Ook ongeveer 1,5 centimeter vanaf de nieuwe heuplijn. We gaan nu verder met het vastspelden van het onderstukje van de rok. Eerst middenvoor van je patroon, die leg je aan tegen stofvouw van je stof. En deze 4 punten vastspelden en deze punt, van daaruit ga je die 9,25 zo aanleggen. En dat doe je dus met het gehele pand. We hebben alle delen vastgespeld en we gaan nu een navelgif erbij tekenen. 1,5 centimeter van boven. 1,5 centimeter. Deze kan ik ook 1,5 doen. Hier ook 1,5. En deze doe ik dan aan de zijkant 2 centimeter. Dit is midden achter, dus ik hou deze als 2 centimeter aan. En hier ook 1,5 centimeter. Doen we eerst achterpand. En deze heb ik 2 centimeter genomen. Nou. Deze is 1,5 centimeter. Precies hetzelfde als je voorpand. En hier hadden we 2 centimeter aan de zijkant. Dus deze doen we ook 2 centimeter. Een zoomrandje van 1 centimeter. En deze punten ga je met elkaar verbinden en dan in een mooie vloeiende lijn. Ik ga hem nu ook knippen. En vanaf hier gaan we hem helemaal in een vloeiende lijn knip je wat we getekend hebben. Ik neem deze stuk ook gelijk mee.
deze. En dan hebben we nog één stuk. We gaan ook gelijk onze voering knippen. En dat laat ik u ook gelijk zien. Eerst deze even weghalen. Boven stukje van de rok, die wordt precies geknipt zoals je bovenstof. En dan speld ik deze twee weer even aan elkaar vast. Mijn bovenstof en voeringsstof doe ik de koepnaden weer aan elkaar vastzetten zonder het patroonpapier mee te nemen. Nu ook het voorpand, middenvoor weer tegen stofvouw aan. En omdat hier nu natuurlijk al naad aan zit, gaan we dit precies zo leggen. En dan weer je koepnaad zonder je patroonpapier, alleen je bovenstof en je voering meenemen. En hier ook. Nu hebben we het onderstukje van onze rok en ik wil hem niet zo wijd hebben. Wat ik doe, ik ga hem niet weghalen, mijn patroonpapier van het bovenstof. Dus ik ga hem alleen even zo leggen, zodat het wat minder wijd wordt van onder. Klein beetje maar. Zo vind ik hem goed. Wat je nu doet is een bovenstof en je patroonpapier, die speld je nu gewoon vast aan je voeringsstof. En dit kunnen we dan weer knippen. Voeringsstof knippen we net zo lang als de onderkant van je rokje. Je bovenstof. Je voering wordt net zo geknipt als je bovenstofje. Met hetzelfde naadtoegif die we hebben genomen. Wil je zo'n modelletje in het lang maken, dan kan dat ook. Het is hetzelfde principe. Oeps. We hebben nu alle onderdelen geknipt. En we kunnen hem in elkaar gaan zetten. Deze mag je gewoon weghalen. Hier zitten geen koepnaden of wat dan ook bij. Patroon bewaar je weer. Met zo'n patroon kan je nu heel veel rokjes maken. Het bespaart je tijd en je hebt hele leuke rokjes. En kijk, dit is dus het onderstukje van je rokje. Dit is het onderstukje van je rokje. Dat is van mijn dochter. Dus deze hebben we dan. Voering hebben we hierbij geknipt. Nu gaan we deze weer overbrengen. De koepnaden hebben we ook aan de andere kant nodig. Dus wat je doet is eerst deze speldjes weghalen. Deze niet. En je patroon ga je nu weghalen. Is hetzelfde principe zoals we het rode, lange, strakke rok hebben gemaakt. Alle speldjes weer overbrengen op het andere deel van je stof. Want nu kan je je bovenstof van je voering weghalen. Dus nu is voering los van je bovenstof. Deze doen we ook weer hetzelfde. Dit is natuurlijk midden achter van je rok. Die even wel vastspelden. Die hebben we straks nodig. Deze onderdelen ook kopiëren. Zo gaan we weer spelden. Deze twee op elkaar. Even de koepnaad zo vastspelden dat we straks makkelijk kunnen stikken. Hier. Dus we gaan hem straks zo stikken. Dit is je koepnaad. Hier ook.
Deze ook hier. Dus deze kunnen we straks gaan stikken. Ook bovenstof. Kopiëren van je koepnaden. Het principe is hetzelfde als het andere rokje die we al hebben gemaakt. Alleen bandstukje, dat is even iets anders. Weer hier, punt hier vastpakken, deze twee bij elkaar. En schuif hem zo naar elkaar toe. En deze gaan we hier vastspelden. Deze stuk ook. Nu doen we het voorpandje ook. Hier. Deze nu ook. En leuk is om volgende keer een topje te maken. Voor beide rokken. Rode rok ook. En deze twee doen we dan weer naar elkaar toe. Hier spelden. Deze weghalen. Deze ook punt spelden. En dan hebben we alle koepnaden gedaan. Wat we nu ook kunnen vastspelden zijn de zijnaden. En hij moet 2 centimeter worden. Ik ga hem even zo vastspelden. En dan kan ik straks met mijn naaimachine heel voorzichtig eroverheen. Ik doe hem zo. 2 centimeter. Onderste stukje is wat langer. Dus ik kies er straks voor om zo te stikken. Dus deze speld breng ik over deze kant. En hier ook. De stomp komt aan de rechterkant tijdens het stikken. Hier ook. Weer ongeveer 2 centimeter. Misschien heeft u wat meer naad genomen. Ik heb ervoor gekozen om 2 centimeter naad te nemen. Weer onderkant is ietsjes langer. Dus die ga ik ook zo houden. Voering ook nog. Dus wat gaan we nu doen? Ik ga een andere naaimachine pakken. Ik heb een Veritas, die gaan we dan gebruiken voor het stikken. We hebben hier een Veritas machine. En die gaan we dus voor deze project gebruiken. Ik doe even mijn onderdraad verwisselen. Zo. Alles staat weer aangegeven. Hier mijn bovendraad. Omhoog. En deze heeft hier ook zo'n handig hulpmiddeltje om je draad in te rijgen. En hij is ingeregen. Even een lichtje aan. Draad naar boven halen. Die een stukje weghalen. Ik heb mijn stofjes weer hier. Ik doe eerst de koepnaden. Een paar steken vooruit. En bij een Veritas machine is als je op het achteruitknopje drukt, dat is zo'n knopje, dan moet je niet op je voetpedaal gaan drukken, want dan werkt het niet. Dus je moet dit en dan gaat hij vanzelf naar achter toe. Voor vooruit ga je gewoon op je voetpedaal drukken en achteruit en dan gaat hij vanzelf. Het is ook een hele fijne naaimachine. En van breed naar helemaal smal gaan. En mijn draad afhechten. Weer naar achter. En dan naar voor. En het hendeltje om je voetje omhoog te halen is nu hier. Hier weer
voorkoepnaden doe ik ook. En nu de zijnaden. Ongeveer 2 centimeter. En dan heel voorzichtig. Nu deze kant ook. Ongeveer 2 centimeter. Waar is mijn meetlint? Hier. En weer afhechten van je draad. Bovenstof is klaar. En dit is die. Nu gaan we ook onze voering doen. En nu de koepnaden. Het vasthechten van je draad. En dan hebben we nog de voorkoepnaden, die doen we ook. We hebben nu alle koepnaden gestikt, dus van je bovenstof en van je voering. De zijnaden zijn gestikt. Wat we nu gaan doen is alle onderdelen gaan we afwerken met de aflokmachine. Dan gaan we dus de andere kant op. We gaan nu alle zijnaden aflokken, even afwerken. Even kijken of het allemaal goed is. Ik doe gelijk wel de achternaad ook aflokken. Van je bovenstof ook. Waar is die gebleven? Deze kant ook.
Bij de taille hoef je niet af te lokken. Dus alle naden, behalve bij je taillenaad en onderkant van je rok. Dus het zoomgedeelte, die laat je voor wat het is. We gaan ook even de onderkant van een rok aflokken. En bovenkant ook. Je hebt nu hier een bochtje. Je moet nooit zo gaan aflokken. Probeer je stof recht te houden. Anders knip je weer in je stof. Ook de achternaden. We hebben nu alle onderdelen afgewerkt en we gaan hem in elkaar zetten. Zo ziet hij eruit. Dit is het wijd uitlopend gedeelte van je rok en dit is het bovenstukje. Wat we nu gaan doen is de delen op elkaar vastspelden en bepaal eerst wat je midden voor is. Dat is hier. En deze gaan we ook het midden voor bepalen hier. Dan hebben we die. Dit is al bekend. Leg deze twee delen op elkaar. Waar je hem hebt gespeld. En dan ga je hem mooi verdelen. En zo speld je rondom je heuplijn. Ik heb nu alle onderdelen, dus het onderstukje en bovenstukje van rok vastgespeld. En ook van voering, dus deze kunnen we nu gaan stikken. Die hadden we 1,5 centimeter genomen. En nu bovenstof ook. Zo. Even. Spotje weg. Zo, alle onderdelen zijn nu aan elkaar vastgestikt. En de volgende keer gaan we hier taille afwerken. We gaan de onderkant afwerken. We gaan een rits in plaatsen. En dan hebben we straks weer een hele leuke rokje erbij. En dit is niet mijn rokje.
maar voor mijn dochter. En zo gaat hij eruit zien. Tot de volgende keer dan weer. Bij het volgende tutorial. Het afmaken van onze rokje. Dag. Tot dan.